Onder een stralend oranje zonnetje was het weer een gezellige drukte op de Koningsmarkt. Veel kleine ondernemertjes probeerden hun uitgestalde artikelen enthousiast te verkopen. We staan hier al sinds 8 uur en ja, het gaat wel goed eigenlijk. We hebben al best wel wat spulletjes verkocht. Wat heb je allemaal verkocht? We hebben een skateboard verkocht en skilers en allemaal van die ja, prinsessen en K3 en alles van vroeger. Ben je hier alleen aan het verkopen of heb je nog iemand bij je? Ja, mijn vader die was mee, alleen ik weet niet waar hij nu is. En met mijn buur ga ik elk jaar kopen. En wat doe je met de opbrengst? Daar ga ik altijd een ijsje van kopen. Dan ga je altijd een ijsje verkopen. En wat je overhoudt, wat doe je daarmee? Dat steek ik gewoon in mijn portemonnee. Ja. Ook dit jaar waren er weer jonge muzikanten die hun muzikale talenten ten gehoor brachten. Vorig jaar was je nog met je leermeester en nou helemaal alleen. Vertel er eens wat van. Ja, ik vind het best wel spannend ook. Maar mijn Bert is nu ziek, mijn vioolleraar. Dus ja, ik moet het maar in mijn eentje doen. Anders kan ik geen geld verdienen. Nee, je bent hier echt om geld te verdienen dus. Ja. Ja. En ook doe ik ook voor mijn vioolleraar. Oké, nou, veel plezier ermee. En wil je nog eens tegen Bert zeggen? Ja, veel beterschap. De oude en nieuwe gedecoreerden hadden een gezellig samenzijn in de Schouwburg en namen daar vele felicitaties met trots in ontvangst. Nou, in principe doet het heel veel. Met name, ja, ze zeggen dat ik heel veel werk verricht, maar met name nou als je de voldoening hoort vanuit de mensen, dus de onderscheiding zeg ik, ben ik heel trots op. Maar met name de respons ook vanaf de Venraadse gemeenschap. Hier alle mensen om je heen die echt toch zeggen van je hebt hem echt verdiend. En ja, jezelf sta je er nooit bij stil hoeveel werk je ervoor verricht hebt. Dus op dat gebied ontzettend trots met deze onderscheiding. En meteen ridder worden, ja, daar kun je alleen maar trots op zijn. Nou, dat mag je ook best zijn. En ik zag dat jouw vader geloof ik ook al zo'n orde heeft, hè? Ja, klopt. Mijn vader is in 2001 hebben die laten onderscheiden. Hij is 25 jaar secretaris geweest. En op dat gebied heb ik het niet van vreemden, zeggen ze. En ook trots inderdaad dat vader en zoon samen lid zijn in de Orde van Oranje Nassau. Nou, ik vond het wel spannend, maar ik vond het ook wel heel erg leuk. En de entourage om in de Schouwburgen te doen, dat vond ik heel erg mooi. Ik heb 12 jaar geleden met mijn man het meegemaakt en dat was in het gemeentehuis. En dat was met geloof 6 of 8 personen tegelijk. Nou, en dit, ja, het was huisbezoek natuurlijk. En, en dan hierheen, ja, dat is toch wel heel erg leuk. Ik heb een geweldige dag en een geweldige morgen natuurlijk eerst. En ja, nu hier is het natuurlijk ook heel erg gezellig. Je ontmoet weer een hele hoop mensen natuurlijk. En ook mensen die mij komen feliciteren die ik van gezicht ken, maar van naam niet. Maar ja, ik ken natuurlijk heel veel mensen ook vanwege de Kemphaan. Ja, en dan is het toch wel heel erg leuk, ja. Er waren niet alleen trotse gedecoreerden, maar ook een trotse onderneemster. Monique Jeuken van Tante Truus won de wisselbeker voor de mooiste etalage. Tuurlijk ben ik daar trots op. Ik heb er mijn best voor gedaan en ik zag dat de wedstrijd kwam en ik denk, ja, ik ga die gewoon winnen. Dus ik heb daar een aantal uurtjes aan besteed en dit is het resultaat geworden. Heb je ook al daar een hoop reacties op gehad? Ja, ik heb daar heel veel reacties op gehad. Gisteren kwam ik bij de Gamma om een pakketje af te geven. En toen zei die jongen achter de balie, nou gefeliciteerd. Ik zei, gefeliciteerd? Ja, je hebt toch een prijs gewonnen voor de leukste etalage? Ik zei, ja, dat klopt. Dus ik heb daar zeker reacties op gehad. Deze wedstrijd werd georganiseerd door het Oranje Comité. En ze kunnen ook met veel genoegen terugkijken op een geslaagde Koningsdag.
Nou, de organisatie bestaat uit een aantal mensen. We zijn op dit moment met z'n totaal in 8 personen. En wij organiseren Koningsdag en de dodenherdenking. En daar werken we vanaf augustus tot eind mei aan met alle evaluaties erbij. Nou is dit jaar iets nieuws toegevoegd, de kermis. Het was gezellig, vertel er eens wat van. Hoe zijn jullie op dat idee gekomen? Nou, ik moet eerlijk zeggen dat die hier helemaal bij de heer Hoefnagels van de kermis ligt. Die heeft op een gegeven moment ons benaderd dat hij mini-kermis wilde organiseren. Eerlijk gezegd hebben wij gezegd, die gaan wij niet in onze vergunning van Koningsdag opnemen. Wij zijn vrijwilligers. En de kermis is ook echt wat anders dan de kindermarkt. Maar in overleg heeft hij de vergunning bij de gemeente aangevraagd. En wij zijn eigenlijk heel blij dat hij er is, want het is een enorme versterking van de activiteit op deze dag.